Welkom bij een nieuwe aflevering van Scheldemondig. Met iemand die passie heeft voor besturen, gehandicaptenzorg. Ja, hoe mag ik het eigenlijk noemen? Het woord gehandicaptenzorg is nog steeds gebruikelijk. Het is zorg voor mensen met een verstandelijke beperking bij Tragel. Wie bent u? Ik ben Guus Bandenberg. Ik ben opgeleid als arts en bestuurskundige en al langere tijd als bestuurder werkzaam in de zorg en sinds 2,5 jaar bij Tragel. Ja, het is Tragel en geen Tragelzorg meer, heb ik begrepen. Nee, dat is, vroeger was het ook overigens Tragel. En Tragel doet natuurlijk meer als alleen zorg. Wij zorgen voor wonen, werken, leren en recreëren voor onze cliënten. Dat is vanuit de visie dat het gewone leven voorop staat. En zorg speelt daar wel een rol in, maar niet per se een dominante rol voor de cliënt. Waar komt de passie vandaan van het besturen? Ik heb het ervaren. Ik ben nogal, wat ik zei, als arts begonnen. En op een gegeven moment in een ouderenzorginstelling terechtgekomen als directeur. En ik vind het gewoon heel leuk om met een organisatie, met mensen aan de slag te gaan die heel een hart voor de zorg hebben. Het is leuk om met cliënten om te gaan, het is leuk met familie om te gaan. Het is leuk om samen ergens naartoe te werken. Dat is denk ik de passie voor mij. Ja, kunt u iets meer vertellen over Tragel? Tragel is een organisatie die ruim 50 jaar geleden is gestart. Het is een fusieorganisatie. En sinds de laatste 10, 15 jaar zijn we als Tragel in heel Zeeuws-Vlaanderen werkzaam. En wij bieden, wat ik al zeg, wonen, werken, leren en recreëren voor cliënten met een verstandelijke beperking. En ik noem dat ook zo omdat de visie van Tragel ook is om dat gewone leven eigenlijk mogelijk te maken. Mensen met een beperking die zijn van ons afhankelijk voor hun begeleiding. Maar eigenlijk willen ze precies hetzelfde zoals u en ik. Namelijk gewoon leven, wonen, vriendjes, vriendinnetjes hebben, werk doen, op vakantie gaan. Eigenlijk precies dezelfde dingen. En wij proberen dat mogelijk te maken. Ja, vooral dat werk doen. We zijn te gast geweest bij Tragel, bij de Dagboog in Terneuzen en de Schelp in Oostburg. En daar hebben we natuurlijk ook beelden van, dus daar gaan we even naar kijken. Ja, fijn. Ja, dit was de Dagboog en de Schelp. De Dagboog is Terneuzen, het Schelp is in Oostburg. En ze zijn daar bezig met begeleiding samen. En dat is eigenlijk wat u wil. Ja, nou wat ik al zei, hè, dus je woont, maar je gaat overdag ook dingen doen. Dus wij noemen het tegenwoordig leerwerkbedrijf. Hè, dus het is een deels werk, maar het is ook deels een beetje leren en je capaciteiten vergroten. En voor mooie dingen maken, vooral mooie dingen maken. En voor onze cliënten speelt dat routine belangrijk is. Hè. Ze weten wie ze daar zullen ontmoeten. Ze hebben gezellige gesprekjes, ze lunchen daar en ze gaan weer met de bus naar huis. Dus het is voor hun eigenlijk gewoon een werkdag. Net zoals voor ons eigenlijk. Wat is het verschil met bijvoorbeeld 5 jaar geleden? Zit daar verschil in? We zullen steeds meer dingen maken die bedoeld zijn ook voor, bijvoorbeeld VVV neemt onze spullen af. Het komt in kerstpakketten terecht, het komt in winkeltjes terecht.
En je ziet eigenlijk de spulletjes die ze maken zijn steeds meer spulletjes die jij en ik ook thuis zouden in huis kunnen hebben. Met die Zeeuwse schelp, Zeeuwse knoopje. En dat zijn mooie dingen. Ze maken steeds mooiere dingen eigenlijk. Het nieuwe motto van Tragel is samen doen. Ja. Als we zo goed rondkijken, dan zien we als een busje voorbij komen waar met grote letters op staat, samen doen. Hoe belangrijk is dat om dat samen te doen? Wat bedoelt u daarmee? Nou, misschien even uitleggen inderdaad waarom we daarvoor gekozen hebben. Wij als Tragel kunnen behoorlijk wat voor onze cliënten betekenen. We zorgen dat die woningen er zijn, we zorgen dat ze begeleid worden door de dag. Maar voor dat leven van een cliënt, dat wonen, werken, leren, recreëren, speelt familie en vrienden en andere cliënten ook een belangrijke rol. En dat moeten we denk ik met elkaar beseffen. We hadden het net over Tragel als zorgorganisatie. Tragel is veel meer dan een zorgorganisatie, een begeleidingsorganisatie. En dat betekent, dat kunnen we niet alleen. Daar hebben de familie, vrijwilligers, vrienden, omgeving, ook de bedrijven bijvoorbeeld bij nodig. Tragel werkt samen met enkele tientallen bedrijven in Zeeuws-Vlaanderen, waar onze cliënten ook werk doen. Dus niet alleen bij de Dagboog op het Schelp, maar onze cliënten werken ook bij de Dayton en bij andere bedrijven in Zeeuws-Vlaanderen. En daar zijn we ook heel erkentelijk voor. Ook dat is een vorm van samen doen. Ik heb een collega van u gesproken en ik heb aan haar gevraagd, wat is nou samen doen? Ja. Daar gaan we even naar kijken. Prima. Samen doen is vooral iets betekenen voor elkaar. En dan bedoel ik, wij iets betekenen voor de maatschappij en de maatschappij betekent iets voor ons. En wat doe je er zelf aan samen doen? Ik denk dat we er van alles aan doen. En ik zelf met name richt mij op werken. We werken bijvoorbeeld binnen bedrijven in de maatschappij. Aan de andere kant komen bedrijven ook naar ons om werk aan ons te geven. Dat kan op allerlei gebieden zijn. Ze nemen producten en diensten bij ons af. Maar het kan ook zo zijn dat wij echt iets betekenen in het bedrijf van de persoon, de ondernemer. Ja, samen doen is heel belangrijk. Ja. Gaat u ook samen werken, want dat is het ook een beetje, bijvoorbeeld met andere instellingen, hè, wat we dan zien bij de Curamus en Zorgsaam. Gaat u ook samenwerken? Ja. Nou, Tragel is lid van Goed Leven. Dat is het samenwerkingsverband van zorginstellingen, gemeentes en woningcorporaties in Zeeuws-Vlaanderen. En een van de doelstellingen die wij bijvoorbeeld als Tragel hebben, is dat we steeds meer appartementen en studio's gaan gebruiken in plaats van groepswoningen. Nou, daar hebben natuurlijk woningcorporaties heel hard bij nodig. Maar wat we ook merken is dat bijvoorbeeld Zorgsaam ook heel graag appartementen voor ouderen wil realiseren. En soms werken we daarin samen, bijvoorbeeld zoals een nieuw project wat we nu aan het opstarten zijn in Sint-Jansteen, waar zit Zorgsaam en Tragel samen in één gebouw. Hoe belangrijk vindt u dat, die samenwerking? Ik denk dat het mooie perspectieven biedt. We praten bijvoorbeeld samen met Zorgsaam over een steunpunt in dat nieuwbouwcomplex. En dat betekent dus dat daar ouderen en mensen met een beperking gewoon ook samen koffie kunnen drinken en of zelfs de maaltijd gebruiken. Ik denk dat dat doelgroepen zijn die prima met elkaar overweg kunnen en dat het heel plezierig kan zijn. Veel vernieuwingen binnen de zorg sowieso. Een van die nieuwe dingen is het kookpunt in Hulst. Ja. Kunt u daar eens iets over vertellen? Ja. Nou, we hebben locaties in de nabijheid van onze complexen waar onze cliënten overdag gebruik maken van koffie, gezellige dingen doen, muziek maken, creatief zijn. En het idee was eigenlijk om daar ook een plek van te maken waar je ook samen kon eten. En met steun van een aantal subsidies, steunfondsen en met steun van de gemeente is in Hulst dus het kookpunt gerealiseerd. Ook daar ben ik geweest. Ja. En daar gaan we ook even naar kijken. Ja.
Ja, het kookpunt. Iets nieuws. Ja. Wat nog in ontwikkeling is. Maar waarschijnlijk bent u al verder met de ontwikkelingen. Kom hier nog een vervolg op? Nou, het is een experiment, een pilot. Want het is normaal een plek waar mensen elkaar ontmoeten. En we hebben nu ook de mogelijkheid om mensen van buiten daar te laten mee eten en meedoen met de activiteiten. En dat is natuurlijk ook samen doen, hè, waar we het al vaker over gehad hebben vanavond. En we zullen, als het een succesvol project is, zeker ook naar andere locaties kijken in Zeeuws-Vlaanderen om dit te realiseren. Ja, toekomst. Daar moeten we Ja. ook altijd even naar kijken. Het verandert allemaal heel veel. Onder andere de nieuwbouw in Klingen, waar hard gewerkt wordt. Ook daar ben ik geweest. Heb ik ook even gekeken. Waar gaan we naartoe met Rachel? Nou, samen doen, nogmaals, blijft ons inspiratiepunt. Er is vorig jaar door Nederland het VN-verdrag getekend, waarbij eigenlijk de positie van de mensen met een beperking eigenlijk in de samenleving nog wordt benadrukt. Daar blijven we aan werken. En dat uit zich onder andere dat we nogmaals steeds meer studio's en appartementen gaan bouwen, ook op meerdere plekken in Zeeuws-Vlaanderen de komende jaren. Want cliënten stellen op prijs om zo zelfstandig mogelijk te wonen. En we gaan natuurlijk door met andere dingen als leerwerkbedrijven. We zijn bezig om in Terneuzen de stadsboerderij mee te helpen vormgeven. Maar we werken ook aan activiteiten zoals vakanties voor cliënten en verwenddagen en zaken eigenlijk ook in de sfeer van de ontspanning. Ja, we hebben daarnet een collega van u gezien, Jilke van Drongelen. Ja. En ik heb aan haar ook gevraagd, hoe ziet u de toekomst? Ja. Ik zie de toekomst bijzonder positief als we zien dat we nu toch al op velerlei gebied een voordeur zijn voor heel veel doelgroepen. Dan heb ik het onder andere over kinderen, maar ook over ambulante klanten waarvoor we een voordeur kunnen zijn. Denk ik dat we flink kunnen groeien als we dat blijven doen wat we nu doen, want dat doen we vooral heel goed. Ja, uw collega heeft het ook over ambulant. Is dat de toekomst? Ambulante begeleiding vanuit de thuissituatie? Ja. Nou, dat is al een aanzienlijk deel van ons werk. En we hadden het net al even over het bouwen van studio's en appartementen. Dat is natuurlijk ook belangrijk. Maar sommige cliënten wonen ook zelfstandig buiten onze appartementengebouwen. Jazeker, dat is de toekomst. Ik denk ook de technologie ons daarin gaat helpen. Dat in plaats van bezoeken steeds meer beeldtechnologie ons gaat helpen om dat contact tot stand te brengen. Dat doet u nu toch ook al? Dat doen we nu ook al, maar dat zal ook wel steeds meer worden. En het is ook natuurlijk ook zo dat we ook onze medewerkers moeten faciliteren met smartphones en iPads om dat tot stand te brengen. Daarnaast zullen we ook kijken of op het gebied van werk en toeleiding naar werk ook meer gaan doen. Ook voor cliënten die misschien een licht verstandelijke beperking hebben, maar moeite hebben om zich in deze samenleving te handhaven. Om die een steuntje te geven. Ik proef de passie die u heeft voor de zorg en voor besturen. Hoe belangrijk vindt u dat de werknemer, waar moet de passie liggen bij de werknemer? Moet dat bij de zorg liggen? Moet dat bij de mensen liggen? Waar ziet u graag de passie? Nou, ik zie bij Tragel enorm betrokken medewerkers. Sommigen die al 10, 20 jaar bij Tragel werken. En die vooral aangetrokken worden door de contact dat ze hebben met de cliënten. Dus daar zit eigenlijk de essentie in, het contact met de cliënten. En ook om cliënten steeds een stapje verder te helpen. Dat moeten we ook niet vergeten, dat het gaat om mensen met een beperking, maar mensen met een beperking willen ook stapjes zetten in hun leven. Dus om ze steeds verder te helpen. Maar die passie bij medewerkers is gewoon ongelooflijk groot en dat waardeer ik ook enorm. Dat is eigenlijk ook de basis, denk ik, voor onze organisatie. Waar staat u zelf en waar staat de organisatie over, laten we zeggen, 5 jaar? Nou, over 5 jaar sta ik kort voor mijn pensioen, dus ik hoop dat allemaal dat traject nog mee te maken. Want we hebben nog zoveel te doen als Tragel. En ik vertelde al dat we bezig zijn met meer appartementen en studio's te bouwen in plaats van groepswoningen. Dus het wonen te verbeteren. Maar ook onze activiteiten die voor onze cliënten worden, die wij voor onze cliënten organiseren. En daar wil ik ook nog wel van zeggen dat
Het thema is samen doen van Tragel, maar dat we dat zeker ook ervaren in het bedrijfsleven. Er zijn enkele tientallen bedrijven die voor onze cliënten openstaan, die werk bieden, activiteiten bieden. En dat waarderen we enorm. Dus wij hebben ook echt wel het gevoel bij Tragel dat de Zeeuws-Vlaamse gemeenschap samen met ons dit wil doen. En daar ben ik heel blij om en dan gaan er hele mooie dingen gebeuren de komende jaren. Daar ben ik van overtuigd. Ga vooral door met uw passie. Ja, zeker, absoluut. En bedankt voor dit gesprek. Graag gedaan. Dit was weer een aflevering van Scheldemondig. Passie, zorg, besturen. Tot de volgende keer.